Het is maandag 3 november. Dit is de Sportcast. Mij aan tafel Gert-Jan Verbeek. Gert-Jan, doe als voormalig profbokser had een skiertjochter die een trooi houdt. Wat is hoe de stoot dan van? Rechtse direct. Roelof, doe wie het waarschijnlijk opvallen. Ben ik naar Willem? Ja, rechtse direct. Ik sliep je net bij jongens. Zeker. Ik ben vroeger al een scheidlaars. Ik hier dit niet. Nou jongens, we hebben in elk geval weer een heel soort te bepraten in een grootvolle nagelnije oorlevering van de Sportcast. Heerenveen pakt een punt in de Johan Cruijff Arena. En Cambuur wint met 4-1 van Jong Ajax. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Het is echt net normaal hoe volle en hoe hurtful voor de cast is. Dus ik zeg op dit stijl sta je in een leeg veld. Er wordt op dit stijl net voetballen. Het is 1-0 bliksemstart voor Cambuur. 1-0 terug Bram Marsman. Zoveel kansen krijgen ze nog net, maar ze staan toch voor. Ajax komt op 1-0 vastsprong terug. Linksboeten, Mika Gods. En die kan alleen shit. Zo goeie dag, wat een goal is dit! Van oude meter of 30 shit, hoe raakt die bal? Steve in de kruising. Het is minuut 23 en daar is het antwoord van Cambuur. Daar is de 2-1 van Tony Roken. Ja, vastklap Sijf, die maakt het in het vadersportclub Heerenveen. Een geweldige poeier van afstand van Maas Willemsen. En die komt op de voeten van Remco Pasveer. En daar is het Sijk. Jawel, de spits van Heerenveen. In de rebound prikt hij de bal erin. 1-1. Heerkes, we daar Witwerken. Ja. Dat is het toetje van de wedstrijd. En hier aan tafel Geert van Thun, Willem van Meldvoort, Roelof de Vries en oud-Heerenveen-trainer Gert-Jan Verbeek. Welkom. Mag ik dat er eigenlijk nog altijd bij zeggen, oud-Heerenveen-trainer? Nee, hè? De meeste mensen weten dat natuurlijk wel. En hij is bij... De oudere kijkers, hè? Ja. De jongere generatie. Nou, zelfs die weten dat nog wel. Nou ja, goed, en hij is zelfs die natuurlijk nog bij weten. volle Ik moet nog meerclubs steeds trainen. werken. Als ik hem tref, ik weet niet, ik ben niet uit. Voel je opwekt, ja. Ja, maar goed, maar de grote vraag is natuurlijk, komt er nog eens een keer een club bij? Want dan ben je weer vaker in televisieshows te vinden als op het trainingsveld. Nou ja, maar dat is ook mijn tweede carrière, hè? Als analist. Dus word ik regelmatig gevraagd om een mening. Nou, dat vind ik ook leuk om te doen. Er zit geen druk op. Dus je kunt vrijblijvend je mening verkondigen. Je hoeft er niet mee eens te zijn. Dat is een ander verhaal. Maar is dat misschien leuker, analist, als voetbaltrainer? Nee. Kijk, het leukste is voetballen zelf. Ja. Dat doe ik af en toe nog met oud Heerenveen. Ja. Of bij de Rebellen. En trainer zijn is het op twee na leukst. En om een beetje betrokken te zijn bij het voetbal is het analyseren van wedstrijden. Want dat doe ik sowieso wel. Of ik nou wel aan of niet analist ben. Maar ik kan niet gewoon genieten van een wedstrijd. Ik kan er wel van genieten. Maar ik zit altijd te kijken als trainer. Hè. Je bent altijd aan het analyseren van wat doet de tegenstander. Wat doet de partij waar je het meeste interesse naar uitgaat. Hoe lossen ze problemen op. Dus het lukt nog altijd. Ja, wel, nee, maar dat gaat ook nooit meer over, denk ik. Nee. Kijk, als je Foppen vraagt, is dat hetzelfde. Hè? Wij kijken niet als supporters, wij kijken meer als trainers. Hè, van wat doet er zich voor en hoe zou ik dat anders doen? Ja, maar nooit Heracles, ik heb maar 8 win van Zwolle. Hebben ze direct geen trainer meer nodig. Het lijkt eens boven, hè? Het lekker is boven, ja. Dat gaat heel erg goed. Ja, Roelof, laten we gelijk beginnen met een rectificatie. Ja, sorry, want Vlienenwieken zei dus dat Heerenveen in joggetje 93 in de hele finale van de bekerspelletje in Helmond Sport. Nee. Dat klopt natuurlijk net. Dat wie een joggetje zo'n 90, want in joggetje 93 speelde Heerenveen in de hele finale in. Ajax. Nee, Den Bosch. Oh ja, halve finale. de halve finale. Oh, sorry, ik dacht de finale. Nee, dat was de Bosch. Den Bosch. Den Bosch. Wie dat trouwens de bekerfinale als speler, wie dat die een absolute hichtepunt? Sportieve hichtepunt? Ik ben ook een paar keer boven Cambuur geëindigd in de eerste divisie. Dat was ook wel leuk. Maar nee. Alle Cambuur supporters zeppen nou. Doei. Mooi, de win. Ja, nee, maar natuurlijk is een speler van de... zeker wij waren toen in de eerste divisie. We waren weer gedegradeerd uit de eredivisie. Ja. En we speelden in de eerste divisie en dat deden we redelijk goed. En dan kwartfinale PSV, thuis winnen met 2-1. Verlenging. Met Romario. Ik speelde tegen Vaneburg. Maarten de Jong op Romario. Wim de Rol op de goal. Ja, Bij PSV. Erik Tammers scoorde. Ja. Ja. Roelof. Verlenging. Ja. Roelofsen waren de winnende. Ja.
Nou, en hij dan uiteindelijk in de finale terechtkomt door de Bosch te verslaan in de halve finale. Ja, dan heb je zo'n... Kijk, dat was de eerste keer dat de finale weer helemaal uitverkocht was. 25.000 Friese en 25.000 Amsterdammers in de Kuip. Ja. En er gingen bussen vol. Nou, dat was een hek. En ondanks dat we met 6-2 verloren... want Ajax stond aan het beginpunt van een Europese opmars tot wereldkampioen voor clubteam zelfs. Ja. Met de Boer, Liedmanen en Dennis Bergkamp en dat soort mannen. Nou ja, en dan verlies je met 6-2. Maar de hele ontlading, ook toen we hier kwamen, het was alsof we de beker gewonnen hadden. Ja. En Kamataru die maakte de 6-2. Ja, die zat op de bank in eerste instantie en die kwam erin als Erik invaller. Rechtop, Dus- scoren en Kamataru. Ja. En ik moest naar die wedstrijd dan als verslagjouwer met de bus met Akkermes. En dat wist natuurlijk wie er dan prominent in die bus zit. Natuurlijk, het advocatenduo. De vergoede zaken. En die weer een zwier fan van Kamatari. Van Kami was alles. En Kami scoorde dus. Heerenveen verlier maar 6-2. Dat maal, die jongen, dat doelpunt van Kamatari weer de vierde zat. Als dat de Heerenveen de Europa Cup won hier. Heerlijk jongens, begin naar de stellingen. Want ja, we moeten toch ziekje om het wat actueler te houden. Want ja, om wat hingebouw en jochtje trein jocht, is dit net de bedoeling. Oh. De eerste stelling is van Willem. Bram Marsman is de beste rechtsback van Cambuur. Nee. Nee? Oké, Roelof. Het viewwork bij Ajax wie een prachtig eerbetoon. Ja. Ik ken er echt van genietje. Het wordt het lang. Nee. Nee? Voor of wel lang. Ja en nee namelijk. Gert-Jan, Maas Willemsen kan uitgroeien tot een nieuwe Petter Hansson. Nee. Nee. Ook. Geert, de herfstdip van Cambuur is voorbij. Ja, ik ging wel vanuit. Ja? Ja. Oké. Roelof, Marcus Linde is zijn basisplak definitief kwijt. Nee. Willem, Kamataru is beter dan Nicolas Binder. Ja, tuurlijk. Ja, zeker. Oké. Geert, Jereveen had je in Ajax 2 punten lezen litten. Ja, op basis van het slotkwartier wel. Dan gingen ze hem pakken matten en ken. Oké, en de laatste is van Gert-Jan. Sam Kersten met achterin Steenblauwen. Nee. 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 Oké, vertel eens. Waarom net? Omdat in heel veel wedstrijden Heerenveen de betere partij zou kunnen zijn. En ik ben het in die zin wel eens dat als het kan, dan moet je proberen te voetballen van achteruit. En daar heeft Sam moeite mee. Ja, en in Dooshoeders dus altijd kiezen voor een Joris van Overheem. Wat een betere opbouw van achteruit. Ja, Oké. Ik zit maar Ajax. ook inzichtelijk. Hè? Dus het doorzien van situaties, ook verdedigende situaties, is Joris veel slimmer. Je hebt alleen één probleem en dat is met hoge ballen. Dan is hij inderdaad niet zo heel moedig en grotesk. Het in een wedstrijd in Utrecht, Gert-Jan, en die Haller het net in een moment in beeld was. Nee, maar dat zei je wel. Maar het is wel zo. Het streetplan van de chinstanders wie vaak net heel ingewikkeld. NAC Breda die naam precies hetzelfde. De lange bal op Van Hooijdonk. Van Hooijdonk hier bij Joris van Overheem stingen. En van daaruit begon ze pas te voetballen. Ja, toch. Ja, maar ik begrijp niet waarom. Ik heb het al aangegeven, de eerste wedstrijd, dat Joris daar staat. Kijk, vroeger had je een stopper en een vrije man. En die stopper pakte de spits op. Ja. Dus als je al in een wedstrijd bent waarin ze dus een groot kopsterke spits hebben, dan zeg je gewoon tegen Willemsen van jij pakt de spits. Of dat nou links of rechts staat, dat maakt er niet uit. Gewoon volgen. Nou ja, je hoeft niet de hele wedstrijd te volgen. Hè, maar op het moment dat je bal verlies leidt en de bal vlak bij de 16 meter of in de 16 meter, pak jij Wout Weghorst of je pakt Van Hooijdonk op. Dus dat is niet zo moeilijk. Nee, En zeker dan is niet. Joris de vrije man. Dus wat ook onbelangrijk met Sam Kersten, wij gewoon een plak nemen in de dugout. Ik was ook verbaasd dat Van der Wijziging tegen Ajax. Ja, nou hij deed het eigenlijk ook al in VVV Venlo. Toen is die Kersten ook al centraal achterin. Roelof, maar wat voor gevoel riedest jou sneunt een beetje hoe de Oudsterdiek? Maar het gevoel van, nou, er valt wel wat te helien in de Johan Cruijff Arena. Nou, ik riet er de polder. Dat gelden zijde. Ja, ik natuurlijk. Nou, het gevoel van, hey, hier is hem, ik wil winnen in. En dat is heel simpel natuurlijk. En vooral omdat... Ja, maar dat Jo- is dus toen nog net. Dus is nou nog Nee, in op de de auto met voorbereiding een is het polder. toch? Nee, op Hinderhuis. Hinderhuis. De Hinderhuis. Oh, ja. Wij hadden een goed gevoel, dat hebben we toch Ja. zijn.
Kist ik wel winnen. Dacht ik wel winnen. Ja, nou ja, dit Ajax is natuurlijk net bepaald sterk. Zeg maar gewoon zwak. Als ik zocht naar dat elftal en ik vergelijk het met Heerenveen, er binnen net hier zijn heel volle spelers waarvan ik denk, nou, die zoek die vind ik volle beter dan die van Heerenveen. Ik vind God wel een aardig voetballer, maar soms ook wel blind. Ik vind die Gloch, die is onder de bal natuurlijk wel sterk. Fury baas goed, maar ja, voor de rest, ja, Weghorst is natuurlijk voor de Eredivisie wel een prima spits, maar Dan vies Dylan Vente of Václav Zeik allebei de beter als Wout Weghorst. nou. Ik zocht even naar de trainer, Noisty. Nee? Nee. Maar Nee. Nee, ik word niet weggeblazen door de kwaliteit van Ajax. nou, ik vind dat als je al naar de opstelling kijkt, vind ik Heerenveen eigenlijk te weinig geloven in eigen kwaliteit. Dus je pas je aan Ajax. En volgens mij hoeft dat op dit moment niet. Toch Kersten derde te zetten. Ja, Was die en Lins deed er niet Geen in te Lins zetten. erin. En geen Lins deed erin. Ja. Dus wat ze eigenlijk opgebouwd hebben de afgelopen wedstrijden, dat doe je dan door zo'n wisselbeleid doe je dan toch terug. Ja, en Rivera die kan mij nog steeds niet overtuigen. Nee. Dus dan speel je eigenlijk toch wel veel met 10 man. En ja, Ajax was de eerste helft toch de betere ploeg. Dus ik ben het niet helemaal eens met mijn buurman. Ik bedoel, Ajax had ook 2-3-0 kunnen maken in de eerste helft. En dan speel je een verloren wedstrijd. En de tweede helft deed Heerenveen wat meer mee. En dat kwam ook meer doordat Ajax gewoon heel matig uit de kleedkamer kwam. Hè. De tweede helft speelde ze een stuk minder dan de eerste helft. Maar ik vond Ajax de eerste helft gewoon veel beter dan Heerenveen. Ja, toch wie naar ouder vooral bij de spelers en ik bij de trainer van Heerenveen, Robin Veldman, het gevoel dat er meer in ziet. Even jaren naar Robin Veldman. Ik ben blij met een reeks van 7 wedstrijden op rij ongeslagen. Ik ben blij dat we tot op het laatst onze voet goed tussen de deur hebben. En dat we op het laatst ook nog kansen creëren waar we uit kunnen scoren. Waardoor we misschien wel hier met een overwinning kunnen vertrekken. Dat we een team hebben zien staan wat tot op de laatste minuut heeft staan strijden. Dus in heel veel bokjes kun je denk ik een groen streepje met afvinken. Ja, op zo'n wedstrijd op Riegen gaan ze nou net meer verlend. Dat is trouwens geen record. Want dan was wel eens een keer 8 wedstrijden op Riegen net verlend bij Heerenveen. Wist je dat nog? Nou, dat kan ik me allemaal niet terughalen. Maar ik weet wel dat we met name even kijken, dat weet ik nog wel, dat we de laatste 10 wedstrijden of zo 8 keer gewonnen hebben in de competitie. Nou, daardoor hadden we al weer Europees voetbal. Dat was een ongekende serie. Ja. Nou goed, het is dus geen record wat ze nou deel zetten hebben, maar zo'n wedstrijd op Riegen net verlend. Maar het is wel opmerkelijk, want een paar weken verliezen zien ze nog gewoon section en zien ze onder de streek. Ja, maar toen zagen ze ik al dat het de positie op de ranglijst net gelijk die onderspeel wat ze Shen lieten. Bob Radweer. Het is anders nog wel wat pittiger in het begin. Maar het is elke keer, sorry dat ik je onderbreek, maar elke keer is hetzelfde verhaal. Op het moment dat ze niet meer uitgaan van eigen kwaliteiten, ja, geven ze de punten weg. Want ze hebben nou een aantal keer in de laatste minuut, ik wil wel zeggen dat is pech. Maar dat is ook zo. Dan houden ze op met voetballen en dan gaan ze alleen nog maar de voorsprong lopen verdedigen. En dan krijgen ze een deksel op de neus. En ook tegen Excelsior hebben ze wel heel veel geluk gehad. Dat Excelsior op een gegeven moment, we maken 2 goals waarvan je denkt van nou, hoe vliegen die erin? Anders was Excelsior thuis gewoon verloren van een Excelsior. Dus het is nog lang niet stabiel genoeg. Nee. En ik vind dat ze gewoon te weinig geloof hebben in eigen kwaliteit. Ga uit van jezelf. Dat roepen ze En zelf. stel je beste spelers op. Want waarom kun je niet met hoe heet die jongens? Václav Zeik. Zeik en Vente spelen? Ja, dat was er beide erin, hè? Ja, Maar- natuurlijk. Je moet je speelwijze aanpassen aan de kwaliteiten van je spelers. Maar ze stienden er toch bij die. Ja, maar daar zat Lins er niet in. Nou, Lins is bij mij een van de eerste die ik op papier zet. Ja. Maar wij Van zitten- Overheem ook, Vente ook, Zeik ook. Alleen ik zou die Rivera eens naar kijken van, nou, wordt dat eens niet een keer tijd dat hij eens een keer vanaf de bank staat. Over wedstrijden spelen 1 assist en 0 doelpunten. Dat kan natuurlijk net als linksboet. Dan hebben we Maar hier ook al vaker Je zo'n hoeft niet altijd tafel. 4-3 te spelen, hè? Nee. Maar Roelof, wij Nee, zitten- maar wij Misschien zitten- moet je wel een ander systeem spelen. Ik heb op een gegeven moment... Dat wil ik dan wel weten. Hoe zegt het dan Del? Als Nou, die maar ik heb Rivera- met Samaras en Huntelaar gespeeld. Ja. Nou, er waren ook 2 centrumspitsen. Ja. Nou, volgens mij Samaras had er 9 in liggen en Huntelaar had er 15 in liggen. En Samara speelde meer op de linkerkant toen? Ja, linksbinnen. Beetje van, kwam vanaf binnen. Dus ik kan niet precies oordelen, want ik werk niet met die jongens. Wat is specifiek. Maar volgens mij is zij wel een echte centrumspits. En Vente heeft misschien wel meer mogelijkheden om op een andere positie te Dus spelen. in Vente meer de Samaras-rol. Zeg maar even. Dat zou kennen. Nou, dat ga je uitproberen. Of misschien wel met 2. Dan wordt het 4-4-2. Maar Dat kan ook, ja. Dat kan ook. Dat kan ook. Rivera doet wel heel goed zien verdedigende taken. Vind je dat? Nee, dat wordt zo bij de club. Nou, ja, ik zie elke keer op de linkerkant heel veel aanvallen komen waarbij de tegenstander scoort.
Dus dan doet of die Zacharidis, die heeft heel veel moeite om de boel overeind te houden. En dat heeft volgens mij te maken met de samenwerking met zijn vorige... Maar goed, dat zei net de club toch, Roelof? Dat bent toch de statistieken niet naar voren komen uit alle data? Die Zoals hij is onvallend meer, want de efficiëntie is net goed, maar hij doet die verdedigende taken daadwerkelijk wel goed. En dat is natuurlijk wel wat waard in moderne voetbal, dat de linksboet en ik wat meer werk levert dan alleen nog maar onvallen creëren. Maar goed, belangrijk is Jan natuurlijk... bijt op zijn onderlip, zeg het maar gewoon. Nee. Ja, ik heb de data niet voorhanden, maar ik kijk naar wedstrijden en dan zie ik toch heel vaak gevaar over de linkerkant komen van Heerenveen. En daar staat Zacharidis en daar staat Rivera. Die vullen elkaar niet goed aan. Ja, ik kan wel helemaal meerennen tot dat eind, maar dan toch de voorzet laat komen. Ja, dan weet hij zijn verdedigende taken goed gedaan. We hebben met z'n wel meegelopen, maar laten we wel een voorzet komen. Nou ja, het verschil bijvoorbeeld met Gurbuus is wel dat die bloot stingen. Maar misschien moet je... En dat is, Nee, maar die 4-4-2, dat vind ik een interessante optie. Want dan best van het probleem overeen best hoor. Dan kun je Slinde opstellen en Hoes Brouwer direct er erin. Want die vind je hem En je hebt ook karakterologisch... al plaats voor eventueel Meerveld. En Meerveld. Ja, want het wordt druk op het middenveld. Want, maar goed, als het hele seizoen speel hij maar voor jou 3-3 en dan Zwitsingen er voor jou 2 staan. Is dat net erg? Nou ja, Zwitser nou toch. Volgens mij hebben we nou een politieke omwenteling met een paar partijen die op een gegeven moment zeggen het moet anders. Waarom als we alles bij het oude houden, dan hebben we over 2 jaar weer naar de stembus. Dat is we doen het zo omdat we van het begin van het seizoen... Het verandert toch? Mensen ontwikkelen zich. Spelers worden beter en spelers worden minder goed. Spelers hebben zelfvertrouwen. Het is jouw taak als trainer zijnde dat je niet de beste 11 spelers opstelt, ja, maar dat je het beste elftal formeert. Nou, en dan moet je kijken naar de kwaliteiten van je spelers. En dan begin je om je beste spelers als eerste op papier te zetten. Maar Doos in dit geval dus kiezen voor misschien wel een fjouw 2 opstelling. Misschien. Ik werk niet dagelijks met die jongens. Nee, maar ik zie gewoon op televisie. Ik zie de wedstrijd, ik zie rendement. Ja, ik zie waar op een gegeven moment jongens... die spits die nu vanaf het begin speelt, bij zijn invalbeurten ook. Het is een doelpuntenmachine. Ja, dat levert. Nou ja, en daar win je altijd nog wedstrijden mee, hè, als je doelpunten maakt. Goed zo. Václav Sijk in de punt en dan een beetje Dylan Vente vanuit de linkerkant. Daar ken ik Dylan Vente niet goed genoeg voor. Maar ik vind Dylan Vente ook een goede speler. Dus misschien zou dat... Je ziet het nu bij Heracles. Ook in één keer met 2... Daar heb ik vanaf het begin van het seizoen geroepen. Deze selectie moet je 4-4-2 mee spelen. Je hebt 2 goede spitsen en je hebt geen goede buitenspelers. Maar Roelof, waar zit hem dat in? Want daar ben ik wel benieuwd naar. Maar Veldman Bigelix die lid dan van Overheem speel je een paar weken lang. Zitten we hier al, ja, dat er hartstikke goed, het leuk. Op het moment dat je naar Ajax gaat, ja, VVV dan jeder, maar dat wie eigenlijk denk ik meer een voorbode op Ajax ik al. Dat je dan in één keer zitten, doe ik het nou net. Nou ja, waar zit hem dat? Zit dat in een Holle of? Nee, het zit wel in Holle, want ze maken keuze. De Holle natuurlijk, maar Weghorst had lengte en ze wonen dat probleem. Tackelen en daardoor zetten ze een extra centrale verdediger erachterin bij. En Matsiche, dat pakte ik wel goed uit, want Weghorst hebben we in de wedstrijd net zien. Alleen ik ben het wel met Geert-Jan niet eens. Ga uit van je eigen kwaliteiten. Maar ik vind het altijd een hele moeilijke discussie. Ik bij de wissels, daar wist ik wel wat betreft de wissels wel kritisch op Robin de laatste wedstrijden. Ja, maar dan mag je toch, op het moment dat het niet goed uitpakt, mag je toch ook kritisch zijn? Nee, ho, tuurlijk. Dat zijn wel helemaal lauwer, hè? Dus dat, nee, maar daar is ik niks voor. Ja. Sure. Maar ik vind het lastig. Als je staat voor, je staat 2 treinen in je voor aan het einde van de wedstrijd. Moet je dan steen blijven en de spielie blijven zoals je spielie binnen, of moet je extra verdediger erbij zetten? Volgens Cruijff moet een extra aanvaller inzetten. Ja, precies. Ja. En volgens Geert-Jan van Beek? En volgens de Schreuder ook. Ja. En ik ben ook wel een voorstander. Op het moment dat je alleen maar achteruit loopt, en dat zie je bij Heerenveen gebeuren, alleen maar achteruit lopen levert alleen maar tegengoals op. Dus het heeft niet zoveel zin om meer verdedigers op te stellen. Je moet zorgen dat je het middenveld onder controle houdt. En de meeste wisselingen vinden plaats in het middenveld. Gaat van laatste man door naar het middenveld. Ja, Meerveld gaat naar linksbuiten. Nou, dan heb je al 2 andere posities op het middenveld. Ja, Meerveld had alleen de eerste wedstrijd linksboet spelen. Dan hij wel. Nou ja, die wisselingen heb ik gezien. Hij is nu geblesseerd. Ja, dus ja, het staat. Je hebt redelijk controle. Maar tegen Telstar ook. Die wedstrijd ben ik dan geweest. Nou, ja, dan gaat hij wisselen. Dan denk ik van ja. En eigenlijk, als hij dan gaat wisselen, dan heeft hij te laat gewisseld. Want die Sonneveld had al gescoord. Ja. En hij had ook al 3 keer kunnen scoren. Ja. Ja. Dus ik zei, maar zodra je die Sonneveld erin komt, waarom zet je gewoon niet tegen die Willemsen? Ga op die Sonneveld spelen. Klaar.
Nee, dan blijft hij in de zone spelen. Dan houdt hij Joris rechts centraal en Willemsen links centraal. Ja, jongen, met die Joris met Zonneveld, ja, dan gaat hij verliezen. gaat hij verliezen. En toen kwamen trouwens het alle voorzitter vanaf de linkerkant, hè? Ja, ze woont dat... Ja, Dus toen had Maar goed, eigenlijk Vera niet zo goed. Goeiedag. met zijn defensieve meters. Goed, zo beginnen even naar Cambuur, jongens. Want bij Cambuur, ik weer al die blierde gezichten. Want Geert het krijgt zijn dat de herfstdip voorbij is. Maar daar wie toch wel een beetje sprake van, Willem. Daar wie een beetje sprake van. Ja, dat begon al in Almere, maar die 1-1. Van Sisje, Almere is gewoon wel een concurrent, dus prima resultaat. Maar Almere is net in goede dwan, dus 3 punten niet kent. Dan had je RKC 2 keer. 1 keer voor de competitie, voor jou 2 en de tweede keer voor de beker. 3-2 had een heel soort om te dwan wist. Hoe serieus mij de beker nemen. Maar het leek een beetje op een herfstdip te komen. En ik dacht, nou Maar gelukkig is daar Brammetje Marsman. Brammetje Marsman. En we zijn al van, ja jongens, als we aan Bram Marsman, als we die joggen, dan moeten we toch een beetje denken om Bob Ross. Ken je Bob Ross nog? Die schilder? Ja, die schilder. Ja, dat is echt zo, hè? Happy place, dat weer het altijd. Happy shiny. Ja, even shine, jongens, naar de foto. Ja, kijk, ja, dit is toch... het is echt zo, ja. Het is toch echt Bob Ross. En hij, die wel grappig, want hij kreeg zelfs een publiekswissel. Hij kreeg een publiekswissel, want hij speelde oprecht echt heel erg goed. Hij wie rechtsback, maar hij is van origine linksback. Dus ik ben wel benieuwd, hoe komt dat dan met die jongen? Kende dat ook een beetje bolwerken? Nou, het Royette, die ging op zich prima. Want Jim Hien kreeg ook een mooi verdediging naar links buiten. En dat wie bij Ajax dus ideaal, want die heeft Wolf vereniging, Kaden Wolf, talent. Maar die docht werkelijk weer helemaal niet verdedigend. En daar komt Marsman van profiteren. Marsman kon ervan profiteren. Dus ik snap wel dat Rolf zei, ik ga lauwen net met zijn klassieke linksbuiten. Want deze, die kon echt gewoon terugrennen Marsman de hele tijd. En daardoor kwam hij dus een paar keer voor de goal. Hij kon nog breed lezen, dat slagen net. Die balk, die ging eruit. En hier niet breed lezen, man. Die hier zelf zitten, maar die Henk, die jongen als eerst. Ik zeg, ik vond hem nou eens naar de bank, want ik wie benijd wat zo Henk van. En Henk stier daar drukgebarend als een soort van Louis van Gaal om zijn voet te schoppen. Dat wie mooi, dat wie echt. Goed, hij is naar ouder en heeft bij Bram Marsman praat. Ja, ik heb zelden mooi maken dat een publiekswissel meer applaus zou krijgen als een goal. Zo'n idee hier ik een beetje in het stadion. Even hier, naar Bram Marsman. Ja, ik hou er nooit zo van om helemaal langs het publiek te lopen en zo. Dat hoeft voor mij helemaal niet. Dus daarom rende ik snel van de ene kant naar de andere kant. Maar op een gegeven moment had ik het wel door. Ja. Dat is heel leuk dat je dat krijgt. Een soort waardering is dat. Dus dat is leuk, ja. Ja, dat zei Bram Marsman. Het hele experiment, mooi wie bekooist als de Nij Denzel Dumfries. Dat ken ik met de ijskasting. Ja, nou ja, hij had het geprobeerd. Wiebe die maakte toen in die wedstrijd wel een goal. Maar hij maakte een vreselijke verdedigende blunder. Dus ja, ik snap wel dat er de overtuiging nog niet geheel aanwezig is. Nee, het is vooral weer wachten wanneer Rick Multers weer fit is. Ik vind, hij is aan het zieken, maar die jonge jongens. En dat vind ik dan wel weer grappig. Hè? Dus oké, Wiebe, dan toch maar eens op een backpositie proberen. Machine snelheid. Ja. Ik in voetballen, nou ja, het is niet een geslaagd experiment, maar om nou te zeggen van dit kan ook weer de ijskast in, dat moet ik niet direct doen. Nou, maar de eerste keuze is natuurlijk Rick Mulders, toch? Ja, maar Rick Mulders is sowieso onomstreden. Ja, en daarom zou ik inderdaad krijgen van vreugd van mij. Marsman is de beste rechtsback van Cambuur. Dat is net zo. Dat is nog altijd gewoon Mulders. Die doet verdedigend zijn taken en onvallend. En Marsman zou ik heel exemplarisch. Aanvallen is leuk. Verdedigen vind ik zelf niet zo heel veel aan. En daar zie ik wat minder in. Dus het onvalspul, dat gaat hem hartstikke goed aan. Mulders is gewoon een stabiele factor. Maar wacht even, de rechtsback zou je tussen van... niks aan verdedigen. Ik vind niks aan verdedigen. Die vond onval even leuk. Maar wat vies je ervan, Gert-Jan? Dat is gewoon echt verdediger, linksback. Maar hij scoorde ook nog alles, hoor. Ik schrijf ook regelmatig aan bij TV Oost. En daar zit Anko Jansen ook. En ik had laatst een hele discussie met hem. Anko denkt ook alleen maar in balbezit. Want dat is een aanvaller. Ja. En het begint dan ook over Mats Rots en dat soort spelers. En ik zei een verdediger moet voor mij eerst goed kunnen verdedigen. En dat hij ook nog wat kan aanvallen is leuk meegenomen. Ja. Ik zei, maar jij begint er niet dat anders. Hij moet goed kunnen voetballen. Ja, en dat verdedigen, dat komt wel. Ik zei, nou ja, daar kijk je toch even anders naar. Ik zeg, ik beoordeel een verdediger op zijn verdedigende kwaliteiten. Ja. En dat hij dan aanvallend ook nog wat extra's mee kan brengen, is mooi meegenomen. Maar deze Marsman hier bij die dus in de dugout zitten, naast Sam Kersten. Ja, toch? Maar ja, verdedigen. Hoor. Het druk op de bank. Oh ja, Rivera zit er ook nog. Ooit heb ik Ronnie Venema bij het belofteteam vanuit de A-junioren was hij spits. Toen kwam hij bij de beloften. Ja. En toen zat hij als spits, zat hij op de bank. En toen raakte op een gegeven moment wie had hem toen op rechtsback? Maar die raakte in ieder geval geblesseerd.
En toen zat hij op de bank. Ik zei tegen Ronnie, ik had ook niet meer wissels. Hij was de enige die nog op de bank zat. Hij had al een stuk of 10 wedstrijden op de bank gezeten. Ik zei, je krijgt speeltijd, maar wel als rechtsback. Oké, zegt hij, wat moet ik doen? Ik zeg, een beetje aan de buitenkant houden en zorgen dat er geen voorzet komt. Dat was de eerste instructie die ik hem gaf. Ja. En dat deed hij hartstikke aardig. Nou, hij heeft Champions League gespeeld en gescoord. Ja, Valencia uit. Valencia ook. Zo is het. Dus hij is nooit weer teruggekomen. En zo kan ik er nog wel een paar op noemen. Sai Pakati, ook ooit als rechtsbuiten bij Heerenveen. Streppel zetten. Je Hoornkamp ooit rechtsback. Was niet zo'n succes. Nou, en toch, Riemer van der Velde zei nog altijd, Ja. Jis Hornkamp zo'n geweldige voorstopper wijzen. Nou, als je kijkt hoe hij af en toe de duels in gaat, zo, het is wel een Knoeterhut. Maar zei ik ook trouwens. ik denk dat Heracles aan het eind van het seizoen moeite heeft om hem te behouden. Ja, dikke kijk. Nog even naar dat, want ik snap, ik ben het wel eens dat vooral Cambuur moet zorgen dat ze verdedigend stabieler worden. Ja. Dus dat moet beginnen met een goede verdediger in de verdediging zetten. Want daar leidt vaak toch even de botten. Daar leidt vaak rond. Nee, dat heb ik verstaan, maar niet eens. Daar leidt rond. En nou denk ik wel, bovenrom zit dat ietsje beter alweer. Want dat zie je al. Maar ik vind Mova Bigeliek soms hier een goede verdediger, maar wel heel laconiek. En dat is dan goed voor zijn spul, want dan krijg je er op een gegeven moment 3-4 man van Ajax op hem hou. Die zetten elke keer dat een centrale verdediger van Cambuur de bal hier. Gong er zowat 3-4 man van Ajax nooit die bepaalde man daar. Nou, dat weer bij Mova prima. Die houdt hem heel restig. Maar daar sloept ik een beetje het gevaar in dat het soms iets te laconiek wordt. En dan is je weer een bal kwijt. En dan denk ik, oh jongen, en dan moet er weer in de verdediging. Ik zie RKC uit, griep er gewoon net goed genoeg in. Dus dat bij van die lieve dingetjes, dat moet stabieler. Ja, en de meetlaat moet voor Cambuur zijn. Hè, want de kans dat ze direct promoveren is best wel vrij groot. Want ik vind dat ze gewoon hartstikke leuk elftal hebben. Ja, zeker. Maar dan zeg ik ook weer leuk elftal als je kijkt naar het aanvallende gedeelte. Ja. Maar de fouten die ze maken in de KKD, die worden niet altijd afgestraft. RKC deed dit keer wel. Ja. Nee. Hè, maar 9 van 10 keer wordt het niet afgestraft. Maar in de eredivisie Ga je op je bek, hoor. ga je echt kansloos onderuit. Echt zeker, nat, hoor. zeker. En dan heb ik wel mijn twijfels of dit voldoende is voor de eredivisie. Dus Ja, maar ja, meestal als je verdediger promoveert... is dit komt- niet voldoende. Want die Nee, goal van maar dat, is toch ook Ajax... geen, dat is niet zo relevant. Want als je promoveert, wordt de helft van het team vervangen. Nou, kijk naar Groningen. Ja, Ja. Is toch redelijk intact. die lost het aardig op. Met Dus je moet eigenlijk zorgen dat... Dan kom je met een dat- voorbeeld waar het nee, maar dat uitzondering is- op de regel. Ja, nou, dat weet ik niet. Er is een filosofie die wel. Groningen, die heeft ook geïnvesteerd. En ook Cambuur is op die weg bezig door en te scouten en proberen Cambuur op te brengt heel leiden. veel jonge jongens in. Hè? Ja, dat is heel goed. Echt een bewuste Alleen ze moeten keus. op een gegeven moment dat je de stap maakt naar de Eredivisie, zul je toch... Groningen maakte ook de fout om in de Eredivisie spelers te gaan kopen. En dat werkte niet. Ja, er is ook een rente bijgekomen. Fase, Zawada, Willemsen. Die zijn er allemaal wel bijgekomen nog. Hè? Dus dat is wel Maar best dat is wel... al hier voor de podcast van TV Noord. Ja, oké. Ik wil nog even waarom naar Cambuur. Dooshuis, eigenlijk Gert-Jan, Cambuur is goed genoeg om rechtstreeks te promoveren. Ja. Ja, er zit veel avontuur, er zit veel voetbal in. En dat over het algemeen kom je daar in de KKD. Hè. Ze hebben wel... Het grote voordeel dat nu is, niet afhankelijk van één iemand die scoort, maar ze hebben meerdere spelers die een goal kunnen maken. Ik vind dat ze hele goede vleugelspelers hebben. Ja, nou ja, en verdedigen komen ze niet al te veel in het probleem, omdat ze heel veel de bal hebben. Hè, dus Cambuur zegt Cruijff ook altijd zo mooi, tegenstander kan niet scoren als je zelf de bal hebt. Maar ze blijven altijd problemen houden met teams die het ingraven gaan. En dat is wel echt iets waarvan ik zo stadig rond denk. Daar mast wel een oplossing voor te vinden. Verliezen wie dat maar top als toen. Groef helemaal in. Toen zou je ook niet, ja, die groeven ik helemaal in, kan gebeuren. Maar intussen met er een heel soort clubs die dat doen. Dat is ook wel logisch natuurlijk, want ja, Dat is zeker. het ooit verlies je met Rommelsivers. Goed terug van die clubs. Je kan net toch door hier Het is zetten. toch helemaal net een probleem. Ze 2 keer verlen. Zit je keer spelen. Dan is het toch helemaal net een probleem. Dat is toch hartstikke goed. Waar is het probleem dan? Nou, omdat ze dan soms, denk ik, echt iets te vaak in het mes erin gaan. En ik denk Big Leagues en... Maar dat moet alleen dus nog gebeuren, want dat is al nooit dan maar 2 keer gebeurd. dat is nou, ja, zeker. Rijke League. Maar het is net dat ze zeggen dat ze ingraven dat het dan heel sprankelend voetbal is. Het is echt, oh wat en waar komt die opening en wat gebeurt er? Als je naar de laatste 12 wedstrijden van Top Os, de wedstrijd voor dit seizoen, dan spelen ze het in Top Os. Dan stieren ze eindelijk, maar die groeven erin, eindelijk bij 1-0 voor, het is clear. Ja, laatste seconde van de Al een wedstrijd goal, ja, al een goal. schiet van Mullum achter de eigen keeper. Dat was volledige onkunde om te verdedigen, zeg maar zeggen. En nou winnen ze van Top Os. Ja, Dat is wel verschil, hoor. Ja, Dus zeker. dat Nee, is joh, wel- Cambuur had gewoon volle meer kwaliteit dan de hele rest van de eerste divisie, behalve ADO en Haag. En die gewoon bij de eerste Ja, 12. dan vliegt er wel een Ik wil je even helpen aan herinneren dat de grootste verandering in de afgelopen 10 jaar in het voetbal is dat tegenwoordig de spits 15 meter achter de middellijn verdedigt. En in mijn tijd was het zo dat de spits gewoon rond de middellijn bleef hangen. Ja, En dan moest je als verdediging moest je dan ook op de middellijn blijven hangen.
Maar tegenwoordig staat alles op één helft. Als een partij in een balbezit is. Hè? Of het nou Go Ahead is, of het is... Die Vera. Alleen NEC onderscheidt zich daarin een klein beetje. Maar de meeste ploegen die zakken helemaal terug. Of het nou Heracles is of PEC Zwolle. En alleen in de omschakeling heb je soms nog de ruimte dat je inderdaad van daaruit kan voetballen. Dus Cambuur zal toch ook daarin moeten kijken of ze niet zich op een andere manier moeten voorbereiden op een seizoen Eredivisie. Ja, ik ben ook bij Cambuur. En waar kwamen wij Chin? Waar kwamen Gerard van der Belt Chin? Ja, en Gerard van der Belt, die kist ook, die is van de quizjes. Nou ja, altijd leuk. Gerard van der Belt, Thomas niks zeggen, want dat is het antwoord. Nee, ik zeg niks. Maar Gerard van der Belt, de quiz van Gerard, misschien wordt het wel een vast onderdeel in dit programma, jongens. Maar welke twee voetballers... Maar alleen nog geen jaar reageert? Nee, Thomas, denk maar Willem. Maar ja, goed. Wij horen u stil. Wij horen u stil. En het antwoord komt onder het eind van deze uitsturing. Behalve als je het goed hebben natuurlijk. Maar welke twee voetballers scoorden zowel in een WK-finale als in het Oude Cambuurstadion? Ja, dat is een mooie vraag. Dus welke twee spelers scoorden ooit in een WK-finale en in het Oude Cambuurstadion? Dat zal sowieso... Einde van de uitzending, zei hij. Ja, maar dat mag ik Nee, zeggen. was dan wel steeds, hè? Ik dacht sowieso dat Matt een van de Nederlandse jongens wist, denk ik dan. Steeds maar wat. Dus dan denk ik onder Nanninga. Dick Nanninga, ja. Maar En dat is een jochetje in 78. Toen wie willen we dan? Want die speelde bij MVV. Ja. Oh, dat is keurig. Ik denk Ronaldo. En dat is de O. Dat is de O. Dat zie ik onder Dat denken. is dus fout. Nee. Maar nee, Perisic ik net. Nee. Nee, die had ik Nee, gescoord in maar Cambuur. goed, als het fout is, is het fout. Hè? Dan moest net bij mooi van. Hè? De enige sorry, die nou dat nog een wist ik schotje voor de net. boeg Dat wist ik mooi, niet eens. dat is Gert-Jan. Voor mij het niet pas. Ja, dat is ook precies. Dat wie mij net bekend. Weet je wat, we gingen terug naar de quizvraag. We komen eraan op waarom de quizvraag. Want ik heb weer twee kaarten van... Ja, ik heb dit zinwurig digitaal. Dus ik leed je niks op tafel, maar we hebben kaarten van Heerenveen in AZ. En Gert-Jan woon ooit de beker mooi AZ van PSV. Toch maar 2 in te winnen in 2013. Maar nu komt de quizvraag. Welke twee ooit Heerenveen-spelers die doen bij AZ in de basis? Welke twee spelers die het ooit bij Heerenveen activeren, die in die finale van AZ, het AZ van Gert-Jan Verbeek. Die twee namen, die willen wij weten. Vrienden en vriendinnen van de Sportcast, reageer weer massaal. Stuur eventjes een mailtje naar sport@omroepfriesland.nl. Naam erbij, adres erbij. Geen telefoonnummer, want Adrien belt nog altijd net waarom. sport@omroepfriesland.nl. Wist je het, Gert-Jan? Ja. Ja, hè? Makkelijk, hè? Mag ik ze zeggen? Ja, hoor. Nee, ik wou het iets moeilijker. Bij PSV is die ook een ooit Heerenveen-speler in de basis. Bij ons was het Victor Elm. Ja, eigenlijk moeten de meesten dat opsturen. Maar goed, ach ja, Victor Elm is goed. Zeg dan niet, hij mag het zeggen. Nee, oké. Ja, dat zou het zelf Bij PSV, waar van PSV hier verliezen in diezelfde basisopstelling? Oh, jee, nee. Bij PSV stond... Ik ben nog maar die orenvraag bezig. Nee, de doelman. Boy Waterman is die op doel. Hey jongens, we hebben een heel soort joggersvragen binnen de binnenkamer. Want we maken altijd bekend waar het aan de gast is. En dan komen de vragen binnen. En dit is een vraag van Hielke. En Hielke had een vraag van Gert-Jan. Gert-Jan, dat was trainer West van Heerenveen van 2004 onder mij 2008. Welke speler van dus van dit team van Heerenveen, zou de stoder Doedestiers graag bij horen? Is er één? Toen bleef het heel lang stil, ja. Nee, hij heeft keuze het meerdere. Nee, niet één. Nee. En oorzaak. Kijk, hallo. Oh ja. Nee, maar ik zal het even uitleggen. Ja. We speelden toen de tijd ieder jaar om Europees voetbal. En we speelden heel vaak na de winterstop nog Europees. Dat is het niveau. En dit elftal is denk ik een elftal wat zich moet kunnen plaatsen bij de play-offs voor spelen Europees voetbal. Ja. Maar dit is een elftal wat geen potten gaat breken in de Europa League of in de Conference League. Nee, en oorsom dan, welke speler van doel ken Heerenveen best wel goed broeken? Alfonso Alves. Alfonso Alves. Ja? Nee. Zelfs nog. Nee. Nou ja, maar iemand die zo makkelijk scoort in die tijd. Hè, ik bedoel, hij heeft natuurlijk een geweldig seizoen gedraaid al. Hè, en doelpunten maken is altijd belangrijk. Maar waar Heerenveen denk ik op dit moment echt behoefte aan zou hebben om echt beter te zijn, is Petter Hansson. Ja, Petter Hansson. Ja, absoluut. wat was dat een verdediger, hè? Ja. Goh. Ja. Maar misschien wordt Maas Willemsen ooit zo goed als Petter Maar Hansson. Ole Tobias als rechtsback. Linksback hadden we, even kijken... Ranjic, of weer meer een Nee, heel Ranjic was linker middenveld. Ja, die kon je ook heel goed. Nee, maar daarom zeg ik, op elke positie die ik toen had... Jong Apin.
Ja, die heeft niet echt in de basis gespeeld. Wel zo nu en dan. Ja. Maar niet al te vaak. Hij heeft trouwens een geweldige carrière gehad in Japan. Ja. Ja. Hij is weer terug volgens mij in Nederland. Wel? Ja? Oh, hij bent er direct lang. Japanse student, toch? Hij zit volgens mij wat in de sieraden in Amsterdam. Oké, maar hij zit ook wel in Amsterdam wijnje. Het was misschien wel een keer leuk om u te noemen. dat leuk weet ik ventje dat. van Simon. Simon heeft een mooi armbandje laten maken door... hij maakt sieraden. Oké. Jongen, nog een vraag van Jelle. Die is meer voor de Cambuurman. Jelle die vreeg het hem al. Jongens, kunnen we concluderen dat Nicolas Binder het echt net is en dat Cambuur uit zijn Kian Visser weer geen echte spits heeft? Het wordt een dreig verhaal, ja, ze staan er gewoon. Want je schroomde net heel een dol ouw, maar hij voelde ik iets. Maar volhaast. Nou ja, het wordt net lang meer, nee. Dan hoor ik er mee op. Ik wil nog een pleidooi horen voor Binder. In die zin dat er lang is en dat er op trainingen echt weer bal er goed inkopt. Dat zag je echt, hij kan goed koppen. Maar hij kwam erin en ja, het is gewoon stadig. En hij werd er heel makkelijk uitdraaft door Jette Bigelieks, verdediger van Ajax. Dus ik denk dat Kian Visser een beetje opschoten is in de pikorde. Wat denk je ook, Geert? Hebben we nog Ja, vertrouwen in Nicolas Binder? Nou, ik vind het, wat ik van hem zag, tamelijk flats. Dus ja, dat ben ik wel mee eens. Ik ben het net helemaal eens dat ze dan heel lang in spits hebben. Want ik vind Tony Rulke nog altijd best wel een zeer acceptabele spits voor Cambuur. Oké, en natuurlijk nog de gast van Vlien Wieke. Jort van der Zanden, maar die was Van toch der liever Zanden. erachter. Maar ik heb Jort van der Sanden er inderdaad liever achter. Ja. Wist hij zelf zo uit van ik ben Ja, hij een is jongen van spits, Cambuur? Ja, maar dat zou ik zeggen natuurlijk al eerder steen. Ik zou net zeggen, ik vind het net zo leuk om je te steen. Dat liep me niet Maar echt ja, een dan ben ik handige verdedigers die PR-campagne. zeggen van ik verdedig liever net. Nou ja, maar dat is toch Dat is hartstikke... ook opvallend. Ja, maar Harry, een doelpuntmaatje of achter een rugsbuiten van Ajax onderhouden. Ja, wat was lauwer. Dus Dat ja, is Van der Sanden vrij logisch. is heel goed als een soort tussenstation. Hij wint heel veel kopduels. Ja, En dat is wel een geweldige kracht die jongen heeft. Dus, Is dat wat zeggen van Binder? Hij is hem aan pensioen, denk ik. Hè? Ja. ja, en dat is het probleem. Dat is bij wel- alle dat is wel- jaren, ja, toch? dat is wel een Ja, we probleem. hebben al Nee, jaren ik ben pensioen lang op trainingen. We hebben volgens- nauwelijks jongen. Ik Dus ga die hadden misschien ook wel gewoon de kans, Jan. Even Ik had er geen mening over hem. Maar het is Nee. topsport. Geen tijd, hè? Geen tijd? Tijd hebben we niet. in Nee, topsport. zeker niet. Gelijk presteren. Presteren. Oké, maar bij Go Ahead. Ja. Die krijgt nou ook zijn speelminuten. Ja. En maakt heel veel progressie. Ja. Wie? wie bedoelt je dan? Milan Smit. Milan Smit. Ja, Milan, die zeker. ontwikkelt hem geweldig. Nou, dat had ik niet gedacht hoor. Ik denk, Nee, waar moet fantastisch. Go Ahead nou met Milan Smit? Ja, en hij is echt fors van betellen. Ja. En dan toch pakt het toch wel geweldig Ja. uit. Goed, nog een vraag. Het geen namen erbij. Maar Gert-Jan, is Zagaritis een upgrade ten opzichte van Mats Keulert? Nee. Nee. Iets meer context. Oh ja, ik dacht ja of nee. Ja, dat is wel een stelling. Ja, ja, Het is ja. je stelling. Nee, het is je... Daar een vraag, antwoord hoor. Ik dacht ook, Dit is een gesloten vraag. je kunt er ook gewoon een wedervraag stellen aan in de hoek. Hij is hier natuurlijk wel met een mediaman te maken. Hè? Dus, Als jij gesloten vragen stelt, krijg je een gesloten antwoord. Ja, nee. Oké. Nou ja, goed. Gert-Jan, wat is toch van Zagaritis? En laat je hem nou vergelijken met Mats Keulert. Waar zou er dan beter wezen? En waarom? Nou, ik ben er heel wat. nou, Keurig. Nou, ik vind... kijk, van Mats ook wel... Kijk, een verdediging is altijd een onderdeel van het complete team. Hè? Dus Mats Keulert was ook altijd weg. Het was aanvallend beter dan verdedigend. Type Marsman. Ja, en daar hadden de centrale verdedigers wel heel veel last van. Dat hij heel vaak weg was. Hè? Want vaak stond het in de restverdediging niet goed bij Heerenveen. Ja, dus die had ook wel zijn makken. Maar dat ligt aan het hele... hoe verdedig ik? Hoe organiseer ik mijn restverdediging? Hè, want op het moment dat je rechtsback dan ook weg is... Ja, dan staan twee centrale verdedigers die niet al te snel zijn. Zeker in het verleden jaar niet, het jaar daarvoor niet. Ja, die staan in een hele grote ruimte te dekken. Dus dat moet je op een andere manier dan oplossen. Wil je gebruik maken van de kwaliteiten... optimaal gebruik maken van de kwaliteiten van Keulert? Nou, dat geldt voor Zagaritis eigenlijk ook zo. Alleen die vind ik aanvallend veel minder goed dan Keulert. Ja, ik Veel dacht in minder eerste instantie verfijnd. wel, hij is verdedigend wel ietsje beter als Keulert. Hij is wildig. Keulert was al snel. Vond ik ook wel goed, op goede manier agressief. En ik vind hem wel een beetje wild. Dus ik denk dat hij straks nog wel tegen meer gele kaarten... en misschien zelfs wel een rode kaart aanloopt. Dus het is een beetje onbesuist. En Petrov zit er vlak in principe niet ver achter. Hè? Die vind ik... Gewoon klaar, strepen door. Die moet je terugsturen. Oké. Ja? Ja, die vind ik niet goed genoeg. Nee. Zowel niet als... Volgens mij is hij ook gehaald als linker centrale verdediger. Maar die Ja. vind ik hem te klein.
En is Willemsen nu ook al vele malen beter. Dat is wel groter dan Van Overheem. Hij is wel groter dan Overheem, ja. Ja, maar dat is de hele Eredivisie. Ja, je wilt hem dan hebben als de stopper en Van Overheem als de voetballer. Maar als linksback vind ik Petrov zeker opbouwend heel matig. Ik vond hem in het Het begin heel wordt, zwak, het maar hij valt me niet tegen, moet ik zeggen. Nou ja, het wordt druk op een reservebank. Ja, het wordt een... Dat komt, Petrov komt op de direct bij. bank is heel lang. Dat ken Ja, ik. Zijn ze er ten opzichte van vorig jaar wel beter op geworden? Jawel. Ik vind met name in het middenveld heb je meer mogelijkheden. Het is natuurlijk jammer dat Smant heel snel uitgevallen is. Ja. Ik vind beide spitsen zich goed ontwikkelen. Tsvetkov blijft nu over wat langere tijd fit. Dat is ook wel een Brouwer begint zich steeds meer heel Svetkov, goed wacht te even. Welke ontwikkelen. Svetkov? Nee, Trensko? Trenskov. Ja. Ivan Svetkov was ook een leuk spits vroeger. Ja. Ja. Nee, Trenskov. En ik zei al, het kwam een beetje per toeval tot stand, Willemsen van Overheem. Maar daar ben ik wel gecharmeerd van. Dat geeft wel meer voetbal. Ik heb wel... ik heb de En selectie de van... keeperwissel heeft goed Nee. uitgepakt. Ik heb vorig jaar namelijk de selectie de slechtste in de afgelopen 30 jaar genoemd. Ik vind, dan is de selectie daarop ook al vrij snel beter. Ik word er wel vrij positief van. Dus ik vind het wel, er zit wel groei in. Het ontwikkelt zich, het wordt beter. Maar als het de slechtste selectie van de laatste Nee, dat zeg ik dan is het best wel gauw groei. Wat zit er een papegaai beschouwen? Dat zeg ik toch net? Oké. En altijd minder, dat is los. Maar principe. ze zijn een beetje te groot voor het servet, te klein voor het tafellaken of andersom. Maar echt doorstoot aan die top 7, hè, want het is Utrecht. Dat gaat ze nog niet gebeuren. Maar daar zitten ze er wel tegenaan al? Je moet ook kijken. Hè. Je moet als Heerenveen zijn ook zorgen dat je op een gegeven moment overwaarde creëert op je groep. Hè. Want er is, hoe je dat verkeerd, is ook financieel niet zo heel veel ruimte. Dus dat moet je creëren door je spelers beter te maken. Ja. Nou ja, en die sprong moet nog gemaakt worden. Hè. Dus ik vind ik wel wat stabieler dan verleden jaar. Verleden jaar was je tijdens een wedstrijd, zag je een kwartier soms geweldig voetbal. En dan was een kwartier ook helemaal niks. Nee. En dat door een hele wedstrijd, of de eerste helft heel matig en de tweede helft goed, of net andersom. Ja. En dat is wel wat beter, alhoewel je toch wel ook weer wat dingetjes ziet die je ook verleden jaar zag. Hè? Teruglopen, op een voorsprong lopen verdedigen, knullige goals weggeven. Nou ja, gelukkig hebben ze Zo'n nu... persoonlijke fout ook, hè? Ja, maar heel veel onrust is er wel weggenomen door die keeperswissel. Ja. Dus dat is denk ik wel heel goed geweest van deze technische staf, dat ze dat doorgezet hebben. Misschien had het eerder moeten. Ja, dat is altijd achteraf. Ja. En ja, als je de geluiden hoort in de voorbereiding was het al zo. En, ja, maar ja, dan zeg ik ook, de staf aan zich is behoorlijk onervaren. Ook Aguil, die is net een jaar of 2 jaar gestopt. Hebben een jaartje al meer achter de rug. Etemari, de keeperstrainer. Ja, dus die heeft sowieso nog niet eerder meegemaakt. Nou ja, en dan heb je Robin die voor zijn eerste klus staat. En als hoofdtrainer. Nou, hij is wel een tijdje hoofdtrainer geweest bij Anderlecht. En daarna natuurlijk in Schotland. En die korte periode was dat. 3 maanden in Schotland. Dus daar heeft hij natuurlijk een hele positieve ervaring op gedaan, volgens mij. Half jaar. Ja. Niet lang, dat klopt. Ja. Hey jongens, nog één vraag. Heb je Erik wil weten, als dit hier de berenloop ek roen heeft op Schielge? Nou, de bedoeling was dat ik inderdaad op de terugweg hier langs zou komen. Maar ik heb verleden week... ik was flink in training. En ik heb verleden week me getest. Maar na 13 kilometer liep mijn kuit vol. Oh. En dan lukt het niet meer. Nou, ik had nog gehoopt dat het meeviel. Want ik begon hem na 5 kilometer al te voelen. En toen dacht ik van, nou ja, ik wil toch nog even testen. Dus ik liep door. En als je warm bent, dan valt alles wel mee. Maar toen ik na 13 kilometer denk van, ik moet nou toch maar gaan wandelen. Want anders komt het niet goed. Maar Berenloop? Nee, het kwam net niet goed. En dan dus wou je de halve de lopen? Of? Ja, de halve waren het. de halve. Dat was de keer de hele dingen. Ik ga een keer de hele dingen. Dat wie in november 23 nevens mij. En dat wie maar die hele min periode dat ze zelfs... je maakt dan altijd stik op het strand. Dat is het zwiste pad van de hele berenloop. Die gingen ze er doe uithellen. Omdat het zo hard waaide dat ze zijn, dat is net veilig. Dus wij mochten door het bos gaan tussen de hekjes. Makkie. Ja, makkie. Joh. Nee, 4 uur en 12 minuten. Maar dan ben ik wel benieuwd, want Gert-Jan had denk ik wel eens een keer een hele ding. Nee. Oké. Is dat een redelijke tijd? 4 uur Ja, dan ben je dus benieuwd wat Gert-Jan... Ja, alles wat langer is dan een halve marathon vind ik een knappe tijd. Dat doe je met 5 uur. Ik heb na 21 kilometer heb ik de pijp helemaal leeg. En ik ben trouwens volgetrokken omroep. Want mensen denken, hij zwetst wat. Nee, ik kan dat echt weer omvinden. Goed zo. Geert heeft ook wel eens Roen? Nee, Nee? ik ben al... jongen,
Ik ben ooit op voetbal gegaan omdat ik net van atletiek weer, zeg ik maar zeggen. Maar en dan kwam je van die trainers in en die moesten we nog al draven. Jij deed je verdedigende taken. Nee, jongen, ik was linksbuiten. Ik weet, ik heb er nooit. Sterker nog, ze zeiden tegen mij altijd: liever niet te dicht in het eigen strafschopgebied komen. En daar was ik het van harte mee eens, Gert-Jan. Het is de Sjeustrand van Sint-Jabik. Hij zit hier gewoon, jongens. Maar Cambuur zal in kwart de Iersivers bekend, maatje. Wat is er? Dat ik dan niet de vraag kreeg of ik ook een marathon heb gedaan. Dus dat vind ik dan weer lullig. Nou, Roelof. Roelof, hij staat op Berenloop wel eens roem. Nee. Oké, goed zo. Cambuur, die zal in kwart de Iersivers bekend, maatje. Ja. Maar ik heb wel begrepen, heren, dat we de Redensivers. Hoe zit dat? Ja, dat worden pijnlijke redactiefs. Aad de Graaf zou zelf misschien wel een historisch keer, maar dat is wel inrekkenen. Dus wat nou de alarmbel nou, en dat weet ik net. Maar het had zelfs als te krijgen met het feit dat ze in het oude stadion deels nog zitten. Er zit een stadion hier nog op. Ze speelden niet naar je stadion. En die kon net volslaan uitverkocht worden. Want ja, daar werd nog gebouwd. En je weet elke keer die het in het Cambuurstadion was, dat je daar net Oeros Samadel kon. Dus het viel lang net uitverkocht. Dus dat je dat optelde bij een heel seizoen, dan doet dat vrij zeer op het einde van het jaar. Maar dat we de Redensivers, weten we al ongeveer hoe volle? Nee, wij weten nog net krijgen hoe was wat. Daar ben vanzelfs mijn collega Andor Faber en ik met waanden. En die worden komende weken gepresenteerd. Dus dan horen we elke keer op de hichten. Goed zo. Dan eventjes, want Cambuur leidt dus uit het bekertoernooi, het verleden van RKC. Namens jou als trainer altijd de beker wel heel serieus? Ja, ik wisselde zelfs van keeper niet. Ik vind gewoon dat je de beker heel serieus moet nemen en je beste 11 moet opstellen. En dat gedoe met de andere jongens speeltijd gunnen, je moet het verdienen op de training. Ja, maar Cambuur zei bijvoorbeeld van prioriteit het de competitie. Wij willen gewoon bij de eerste 2 eindigen. En dan is, wat Sander van der Heijden altijd zei, die beker winnen wij toch net als een KKD-club. Wij moeten gewoon eens focussen op de beker. Op de competitie. Oh, sorry, op de competitie. Ten eerste levert het geld op. Hoe verder je komt, hoe meer geld je genereert. Nou ja, en waarom kun je door een gelukkige loting niet tot de halve... Nee, je hebt het maar gezien. Ik heb net het verhaal verteld van Heerenveen als eerste divisionist de finale halen. Zeker. Cambuur de Zeeland vorig jaar, 2 jaar geleden nog. En je ziet ook hoe clubs reageren op het moment dat je uitgeschakeld raakt in de beker. Nou is RKC nog een tegenstander waarvan je kunt verliezen. Maar je ziet ook aan de Graafschap, aan Emmen. Die verliezen van een amateurclub. Nou ja, dat doet je populariteit niet goed. En je haalt ook spelers uit je ritme. En waarom zou je als speler in de KKD geen 3 wedstrijden in de week kunnen spelen? Een keertje. Je wilt allemaal toch het hoogst haalbare. Je wilt Europees voetbal. Maar ook al dat gewissel met die 5 wissels tegenwoordig. Het komt voetbal niet ten goede. Het wordt er niet beter op vaak. Nee, dat vind ik een ramp inderdaad. Bij Cambuur weer de stelling van wij hebben een Per Rievelin de hele finale helle. Het zijn Vitesse en daar bijna de finale helle. Dat is het zijn AZ overigens. Het zijn NEC, sorry ja. Dat heeft het zijn AZ een keer die. Ja, zeker. Daar wist er ook bij. Ja, zeker. En dat had hen te volle. Zij hebben toch te volle negatieve gevolgen ondervoen van het spul in de competitie. Dat had een goede klassering, want zei Henk de Jong. En toen werden we 13e. En dat idee leeft bij Cambuur heel erg. Dus Doemdenken. Trainer vervangen. Einde Henk de Jong. Ja. overigens, Henk de Jong bouwt ook heel vaak zekerheid in. Hè? Als hij een voorsprong staat te verdedigen en hij in het begin wat te knippen, dan wisselt hij verdedigend. Dat heb ik de laatste tijd ook vernomen, ja. Het is niet des Henks. Toch maar even, Dus, of misschien wel realiteitszin. Ja, realisme. Nieuw realisme. Dan wil ik We er hebben wel even... regelmatig WhatsApp-contact en enkele keer bellen we. Ja. Dan wil ik er wel even nou zeg je meer. dan? Dan wil ik er wel even nou meer eens in hoe zetten. Want hoe kan er zo'n soort onval als het veld in bij een 1-1 staan dat je op een gegeven moment toch waarom stiet de keeper er nog in, want die gaat trouwens niet nog uit. Dat is weer. Dus dat dochter ik. Dus bij 1-1 komen er ook een heel soort. Ja. Roelof, dat is kom met Wico naar Sittard. Ja, lekker man. Is dat een uitwedstrijd waar Stody op verheugd? Nee. Nee. Waarom net? Nee, ja, wat is dit nou? Als ik eens in het wedstrijdje kijken en je krijgt nog betaald ook. Je mag erover praten, daar heb ik heel veel zin in. Is het ook op vrijdagavond of niet? Nee, zaterdagavond. Wel op zaterdag. Zaterdagavond, Ja. 8 uur. Moet jij Maar ook? staat er ook in? Nee. Nee, maar ik vind zit dat gewoon, dat stadion, het sfeerloos zit nooit vol. Nee, het dat is altijd stadion is niet koud. sfeerloos. Jawel. Het stadion, nee. Dan ben je er maar niet 1 keer West. Houd toch op, jongen. Ik kan er altijd luisteren. Je stond de ring van Potskiet nog in de kont zitten. Dat zijn we allemaal even hier. Ja, en de baan, dat ben ik ook West. Ja, dat wie in de 2 Ja. lien. En toen bouwden ze dat naar je stadion. Ja, dat is niks. En toen ik daar voor het eerst kwam, denk ik, mijn god, in welke woestijn ben ik hier beland? Ja, maar het is nu wel veranderd. Nee, Ik dat moet is een beetje fantastisch. verstandig opnemen. Het is nou wel Dat is veranderd. fantastisch veranderd. Ja. Het is best een hele mooie omjouwing bij dat stadion. Wacht even, neem het ook correct. Ja, Roelof dat Sander?
Sorry, Roelof. Sander de Vries. Roelof de Vries. Roelof. Ik ben veel What's in a name? Maar dat valt wel mooi. En je willen er keurig ontvangen. Het zijn hele vriendelijke mensen. Je hebt een mooi plak op de tribune. Je kunt heel goed ligt het zien. allemaal niet aan, maar ik kom weer in een stadion voor sfeer. Voor een vol stadion, voor kolkende massa's. En jongen, ik zit daar alleen. Dan ben je bij Heerenveen te plak zeker, met een kalkende massa's. Wat is dit alweer van avond? lekker verzetten hier, want ik vind het wel heel leuk. Weet je wel, dan komt Nee. Er dat zitten waren elke week Heerenveen- bijna 24.000 mensen in het Ja, maar dat is geen kalkende massa. Er zit de Het is geen Gelderland is er niks bij. Het is geen kalkende Vermaakt me massa. En er zitten Wel een kalkende bij massa. Fortuna zitten wat minder, omdat er nog een wat minder in Ja, er kunnen. zitten Maar ja, wat minder. Er zitten 6.000, 7.000 man. Ja, maar Er die zitten hebben- 15.000, 17.000 mensen in het Nou ja. stadion. ja. Nou, was toch maar weer mooi stunt, joh. Nee, ik wil het mooi waren. Nog het zelf. Oh ja. Want dit 300 Maar goed, het is kilometer dus een met wedstrijd. auto's in. Daar is nou echt enorm daar je op verheugd. Ja. Ja. Het is Koos. Ja. En waar verheug je dan het meest op? Fly. Oh, net op het spul. Nee, nou ja, jawel. Ach ja, Fortuna Sittard is natuurlijk wel een redelijk stabiele ploeg. Een beetje verdedigende zekerheid had die ploeg. Had wel een beetje wat mindere riegen nou te pakken. Dus, Fysiek, hè? Spelen heel fysiek voetbal. Ja. Ik vind die jongen op het middenveld vind ik zo goed. Zo'n grote, stevige, lange, zwarte jongen. Ik weet even niet hoe die heet. Nou ja, Sierhuis is weer fit. Wil je nog meer weten over Fortuna Sittard? Nee, ik wil helemaal niks weten over ik zit je wat vertellen over Vitesse. Want Vitesse wie hier natuurlijk eerst failliet. Ja. En toen toch een heel soort mensen bij Cambuur van... nou ja, dan kunnen we dus vrij nemen. Want ja, dat weekend hebben we dus vrij. Maar nou waren ze dus toch weer opname in het schema. En nou is een probleem, hè heren? Ik heb me echt de boost nu squad. Want Andor Faber, mijn collega, die dacht ik ging lekker naar Vitesse. Gelderdoom, heb ik zin in. Toen ging Vitesse failliet. En nou weet je al hier als sportslagjouwers, we hebben een fantastische baan, we zeuren nooit, maar je werkt je altijd in het weekend. Dus op het moment dat er dan eens een weekend vrijkomt, Vitesse dus, want die wedstrijd voert, dacht Andor, nou, dan ga ik mooi even een weekendje voort. En dat dachten bij Cambuur ik een paar jongens, die gaat naar Persman ook. de Parseman, 12 van de Parsemeesken, die gaat ergens naar Dubbel en dan hoor zit ik ergens aan de andere kant van de wereld. Ik ben benieuwd wat ik vreet alle grond tref. Maar ja, toen kwam Vitesse waarom en ik zit op een bank. En ik zei tegen mijn vrouw, vriendin, ik ben benieuwd hoe lang het wordt voordat ik Ander Faber onder de telefoon heb. En ik hier wordt naar het uitsprutsen als wie ping ping. Hé jongen. Als die wedstrijd oenemen worden. Of ik die En hoe wedstrijd zit het dan met die persmeesken? Ja, bij de persmensen, daar is Ruben Seijs met de perschef. Die had dezelfde gedachte. Die is weg. En Roelof Paul, die keert terug op oude schreden, zal ik maar zeggen. Die wordt de persman voor Cambuur in de Gelderdoom. Prachtig mooi. Hartstikke goed. Ik wil eigenlijk even positief afsluiten, Gert-Jan. Want ja, hoe sjost nou naar dit Jervin van nou? Hè? Van hoe voetbal is het? Staat er gewoon de ondergrens een beetje omheen? Zit er een stijgende lijn in? Ja, dat vind ik wel. Ze krijgen meer begrip onder elkaar. En als het ook wat stabieler wordt in het wisselbeleid, dan, en je stelt de spelers op die het beste team formeren. En 4-4-2 Is dit nou... Een paar kleine details. Een paar kleine details richting de trainer, heb ik het idee. Het leuke was wel, toen het tot stand kwam met Joris en Willemsen, toen zei ik na de wedstrijd, ik zei, nou, dat moet je maar zo laten staan. Nou, toen was Veldman nog zoiets van, dat zullen we dan nog wel zien. Maar gelukkig deed hij dat de volgende wedstrijd wel. Dat pakte weer goed uit. Dus eigenlijk komt, zeg je met zoveel woorden van Robin Veldman is op zijn sterkst als hij als je gewoon... naar mij luistert. Juist. Nee, dat bedoel ik niet. Nee, maar het is een... ik zie wel progressie. En dat is wel een tijd geleden geweest dat ik dat gezien heb. Hè. Ik vond ook verleden jaar weer een moeizaam jaar. Met de hoge pieken, diepe dalen. En die diepe dalen hebben ze wel een beetje gehad, vind ik. Ze hebben ook wel wel wat geluk gehad, maar hebben ook wel wat ongelukkige momenten gehad. Dus het wisselt op elkaar wat af. Daar waar ze nu staan, kunnen ze denk ik rustig naar boven kijken. En ja, Fortuna is een mooie maatstaf. Want ik denk dat het op een andere manier, dat ze gelijkwaardig zijn. Fortuna speelt veel meer fysiek voetbal dan Heerenveen. Dat zou ik graag ook nog wel willen zien, dat ze iets meer de strijd aan kunnen gaan met ook fysieke ploegen. En dan bedoel ik niet om altijd maar de fysieke strijd aan, maar dan moeten ze voetballend beter worden. Ik ga wel weer met meer plezier naar het stadion als voorgaande jaren. Het is leuker om naar te zien. Ja.
Ja, en het kan alleen nog maar leuker worden als Kersten weer naar de bank gaat. Václav Zeik en Dylan Vente beide in hetzelfde team spelen in de basis. En Rivera naar de bank. En Jorrit van Overheem weer naar het middenveld. Nee, maar dat is... Dat Nee, is- naar achteren. Nee, achter. Naar achteren. Nee, maar dat is- en Lins deed er natuurlijk in, hè? En Linde. Het leuke is ook wel om dan te kijken of dat de trainers, de staf, dat lukt om die twee samen te laten Ja, spelen. wat je Fortuna speelt het Kersten net. Voor Overeem bal weer achterin. En dan is het Linde, Brouwers, Meerveld voor weer. Ja? Jawel. Dat wist En ook, Rivera, of dat denkst ook? Dat denk ik. Dat denkst Nee, ook. nee, dat weet ik net. Dat denk ik. Ja, ik ben geen trainer, hè? Nee, maar misschien heeft de trainer Nee, Bernard maar, Vrezen. maar op basis van wat Veldman uitlaait en zei en vertelt. En, dat kun je daar En wel voorin iets had van alweer Rivera. Ja, dat denk ik wel. Hij had Rivera Ik heb het wel- te vuur in de zwaard verdedigd. Is de reactie aan de Leeuwarden Krant. Ik weet niet of je dat lezen hast. ik stiet En, Nijs toen hij dat interview. die wieren wat vervelend voor Rivera. Want die Maar je ziet hem nu al Ik zie de Nijs toen hij dat vertelde. bij ESPN de verslaggevers beginnen ook al op te vallen dat hij scoort toch niet. Nee. Maar schiet hij scoort toch niet. Ik kies jou een keer, en dan staat het live in mijn verslag. Rivera, linkerkant. Dan reed hij naar binnen, daar zit hij in de vierde hoeken en 3 meter Nijs. Maar Dat Gert-Jan- gebeurde voor jou een keer. om dan toch nog even een klein historisch puntje erbij te pakken. Dat zeiden we vroeger bij Cambuur ook van Ruben Schaken. En wat hij een geweldige carrière had later. Zo is dat. Ketchupfles. Nou, ik zou je even vertellen, ook bij Vietnam haalde altijd heel goed de achterlijn. En de voorzet, dat was altijd heel matig. Maar dat heeft hij wel verbeterd. Dat bedoel ik. En heeft hij nog fantastisch. Hij speelde af en toe bij mij nog in de Rebellen. Doet hij mee. ja. En hij is dus zo fit als een hoentje. Ja, en geweldig. hij heeft ook geweldig zaad, hè? Ja. Ja, wat zeg je. Want die kinderen van hem die kunnen allemaal fantastisch voetballen. Ja, die zit hier bij Heerenveen en bij Feyenoord. En hier bij Heerenveen. Ja. Maar die van Heerenveen is voor mij als geblesseerd. Maar die ziet even in de selectie, jongen. Maar Oké. meen ik. Jongens, ben jij naar de overdenkingen? Mag ik nog hier niks zeggen? Nou, alleen nog dat het heel belangrijk is. Dat wie natuurlijk een herdenking in het Amsterdam Arena van Paddy Overeem. Ik wil ook eventjes naar een heel mooi moment bij Cambuur. Dat vind ik dan wel een beetje voetbal overstijgend. De familie Olijnsma. Ben jouw broers. Trij ben bloedfanatiek Heerenveen supporter. Eentje is bloedfanatiek Cambuur supporter. En Klaas, dat is de bloedfanatieke Cambuur supporter, is vrienden wie ik verstoren. Die drie bloedfanatieke Heerenveen supporters ben Maigong naar het Cambuurstadion bij de Emmy-site. Spandoeken, eerbetoon aan zijn broer, aan hun broer. Ja, dan vind ik het toch wel mooi dat En een Heerenveen massaal en applaus in Cambuur de 12e minuut. juist dat bij elkaar komt op deze manier. Nou, dat wil ik nog eventjes. Hartstikke mooi. Klaas nemen ze hem. Ja, Lange Klaas. Lange Klaas. is niet meer. En van Is hij Lange weer Klaas Ali en Grut, hè? De die hebben Olijnsma's, hè? nou de overdenkingen. Ja. Maar ik moet toch wel vertellen, jongens. Het antwoord op de quiz. Waar scoorde zowel in de WK-finale als in het Orde Nee, Cambuurstadion? je kunt het net scoren natuurlijk. Nee. Maar het Iert al erbij? Nou, het is net zo lang, Lien. Nee. Mario Götze. Mario Götze, speler van PSV en natuurlijk van Duitsland in de finales in Argentinië. Goed zo, ben wij helemaal compleet. Gaan we nou naar de overdenkingen. En de eerste overdenking is van Willem. En volgende week komen we bij een nieuwe vraag van Gerard van der Belt. Maar eerst deze overdenking. Willem, dan mag je kiezen. Bram Marsman of Bob Ross? Bob Ross, natuurlijk. Ja, natuurlijk. Groot fan van Bob Ross. Ja, Oké. zeker. Absoluut. Geert, Dick Nanninga of Mario Götze? Dick Nanninga natuurlijk. Natuurlijk. Ja, Natuurlijk. nou, ik kan een geweldige verhaal van Dick Nanninga vertellen, maar dat doen we later wel. Dat doen we niet op later wel weer terugkomen. eens. Nee, precies. Gert-Jan, de berenloop. Of toch liever als analist van de wedstrijd van Heerenveen? Ja, de berenloop. De berenloop. Kijk, een heel pleidooi en een betoog dat het heel iets leuker wordt. Maar de berenloop is toch leuk. Toch leuk, hè? 1 keer per jaar. De Heerenveen die speelt 18 keer thuis. Zo is dat. 17 keer. En de laatste is dat van Roelof. Roelof, de berenloop. Of toch liever naar Fortuna zit dat is Heerenveen. Berenloop. Om mij aan te moedigen. Heerlijk. Gert-Jan, ik vond het hartstikke leuk dat je er weer is. Het zit er alweer op, jongens. Na weekend dan is er vanzelfs weer een nieuwe oorlevering van de Sportcast. Dan zit hier aan tafel Oort, Heerenveen en Cambuur voetballer Geert Jelle de Vries. Geert Jelle de Vries. Goed, graag ons nieuwe weekend. Want dan dag.